In ziekenhuizen gelden strenge regels om besmettingsvat te komen. Zo mag het personeel dat in contact komt met patiënten geen sieraden dragen en moet ze geregeld haar handen wassen. Maar voor de smartphone is net zo'n afspraak. Dat is een reden waarom je daar voor wat betreft de hygiëne in een ziekenhuis misschien opnieuw over na moet denken of je daar wat van moet vinden. Om dat dan binnen één ziekenhuis in Friesland bij wijze van spreken te doen, daar zal een ziekenhuis zelf niet blij mee zijn. Die zal waarschijnlijk vragen van hoe zit dat met landelijke richtlijnen en hoe doen andere ziekenhuizen in Nederland dat. Het grootste part van de dokters broekt zijn telefoon als er visites rint. De smartphones binnen eens net te ontsmetten. Het scherm kan net door alcohol. Maar de bron van infecties verbieden luidt ook net voor de hand. De keuze van antibiotica was vroeger altijd een boekje wat een dokter in zijn zak had. Ook dat boekje zal dus ongetwijfeld besmet zijn geweest. Wij maken voor alle richtlijnen en antibiotica-richtlijnen tegenwoordig apps. Dus wij verwijzen naar de app op de smartphone van de dokter om te kijken welke antibiotica gegeven moeten worden. Dus we verplichten de doktoren al bijna om een smartphone aan bed te gebruiken. Er is net onderzocht hoe groot dat de kans is dat de smartphones echt een infectie opbrengen. Maar microbioloog Van Zijl denkt net dat die kans groot is. Puur op logisch nadenken acht ik die kans klein. Die kans is niet nul, maar artsen worden verwacht tussen alle patiënten door bij de visites op de afdeling om hun handen te desinfecteren. Als je voldoende vaak je handen desinfecteert bij het patiëntenonderzoek, dan kan ik me niet voorstellen dat de besmetting van zo'n telefoon een grote bijdrage gaat leveren aan infecties in ziekenhuizen. Maar uitsluiten kan ik ook niet. Piepers en ringtelefoons binnen dreig te ontsmetten en worden haast terug alle personeel de hele dag broekt. Maar daar binnen nou geen afspraken voor.